en mijn broer die ziet al wie die al bij bands bezig. En uiteindelijk, dat rond steeds maar stuk. Nou, uiteindelijk kwam zijn neef, die kwam weer terug weer in Drachten. Zei van, nou ja, Erik had lang drumd. Ik kan altijd nog een keer vrij hier. Nou, Erik vliegen van, hey, was eens een keer drummen bij de band? Ja. Zei, ja, graag. Nou ja, zo inmiddels, we hebben begonnen met dat project. En dat is dit weer. Ik ga in volle band zitten en het wie altijd... ik ben een oorsprong bassist. Op een gegeven moment ga ik gitaar spelen, want ik kwam er net uit mijn oren meesten, net de nadelen van. Maar ja, in open G, lekker makkelijk als ik zat door, dan klopt het. Ja. Noem maar schroeven. En toen dacht ik, ja, dan is die in een band. Maar dan op een gegeven moment gaan mensen haar meningen en die willen wat veroordelen. En ik denk, vloeiende... Toen dacht ik, wist wat, ik neem mezelf Papa J. Dan schroef ik alle muziek voor mezelf. En waar we dan bij komt, dat wordt de Holy Rollers.